allemaal, mijn naam is Sabine en welkom bij een nieuwe video. En dit is zo raar om dit te zeggen in het Nederlands. Het zit zo in mijn hoofd in het Engels. Zoals jullie hebben gelezen in de titel ga ik vandaag mijn eerste BookTube video in het Nederlands maken. Ik ben dus Sabine, ik ben 18 jaar en ik woon in Nederland. En ik maak nu al bijna 3 jaar Engelse BookTube video's hier op YouTube. En ik vind het super leuk. Ik hou gewoon echt heel erg van om Engels te praten en om mijn interesse over boeken te delen met allerlei mensen over heel de wereld. Vandaag ga ik gewoon lekker wat random book recommendations doen aan jullie. Als jullie Engels zijn, dan kennen jullie deze boeken vast wel. Hebben jullie vast van de titels gehoord. Maar ik denk dat als je Nederlands bent en voor het eerst mijn video's kijkt, dat heel veel van deze boeken die ik nu aan jullie ga laten zien, dat die niet vertaald zijn in het Nederlands. Maar dat ze dus wel beschikbaar zijn in het Engels. En misschien dat je dan denkt van, goh, klinkt me best interessant. Misschien ga ik toch wel eens een boek in het Engels lezen. Heel vaak zeggen mensen tegen mij van, oh, ik durf niet zo goed een boek in het Engels te lezen, want ik bang ben dat ik er niet zoveel van begrijp. Dat valt eigenlijk best wel mee. Vooral als je Nederlands bent. Wij Nederlanders hebben over het algemeen best wel een hoog niveau Engels. Dus ik snap dat als je wat meer moeite hebt met Engels, dat het dan wel lastig kan zijn. Maar dan zou ik gewoon zeggen, begin gewoon met een makkelijk boek. Weet je wel, die niet al te moeilijk is. Geen fantasy in ieder geval. Want dan krijg je allemaal rare termen en dat wil je ook niet. Maar vandaag ga ik praten over zowel fantasy als contemporary. En fantasy is dus fantasierijk in een wereld die niet in het echt bestaat. En contemporary zijn boeken met situaties die zich in het hedendaagse leven ook gewoon zouden kunnen gebeuren. Allereerst ga ik wel beginnen met een fantasy boek. Dus ik zou zeggen, als je wat meer gevorderd bent in Engels, pak dan Roar van Cora Carmack. Deze heb ik gekregen in mijn Fairy Loot Box. En een Fairy Loot Box is een bepaald abonnement. Waarbij je per maand een box krijgt met goodies die te maken hebben met boeken. En dan krijg je ook nog een nieuwe release van die maand. Roar is een boek dat gaat over een wereld waar mensen stormkrachten hebben. Of krachten die te maken hebben met het weer. Dit meisje hier op de kaf, ze heet Aurora. En zij heeft eigenlijk als enige van de familie geen echte stormkrachten. En daarvoor is ze heel erg bang om dus de troon op te gaan volgen. Omdat zij gewoon geen krachten heeft. En het is al heel haar leven geheim gehouden. Maar Aurora denkt dat je alleen deze krachten hebt als je ze zeg maar aangeboren krijgt. Maar ze komt er ook achter dat er bepaalde soort van stormhunters, stormjagers zijn. Die naar de hart van een storm zoeken. En dan zo de krachten van storm beheren, bekrijgen. Hoe zeg je dit? Dus Aurora gaat mee met zo'n groep. En probeert dus haar krachten te krijgen. En ik vond hem echt best wel leuk. Ik vond hem zeker geen 5 van de 5 sterren. Ik gaf hem denk ik een 3,5. Maar dat kwam omdat het gewoon heel lang duurde voordat ik hem uit had. Het duurde echt een maand. Ik vond de schrijfstijl van het boek leuk. Maar het was ook wel langzaam een beetje op die manier. Ik weet niet. Ik was super geïnteresseerd in de wereld. In de storm magic. Dat trok me vooral heel erg aan. En als een deel 2 uitkomt ga ik hem zeker eventjes opnieuw lezen. Want ik ben zoveel details alweer vergeten. Nog een ander fantasy boek. Dit is redelijk populair de laatste tijd. Maar toen het net uitkwam, toen had ik hem gelezen en ik vond hem echt heel nice. Alleen toen was hij nog niet zo populair, dus ik was een beetje hipster. En dat is Rebel of the Sands van Alwyn Hamilton. En zoals je kan zien, deze kaft is zo prachtig. En het is een beetje een Arabische sfeer. Het heeft echt zo'n Aladdin feel. Not really, want het is niet not really. Want het is zeg maar, het heeft niks met Aladdin te maken. Ik doe wel heel even de achterkant in het Engels lezen, want ik vind het een beetje lastig om dit te beschrijven. Dustwalk is an unforgiving dead-end town. It's not the place to be poor or orphaned or female, and yet Amani Alhiza must call it home. Amani wants to escape and see the world she's heard about in campfire stories. Then a foreigner with no name turns up, and with him she has the chance to run. But the desert plains are full of dangerous magic. The Sultan's army is on the rise, and Amani is soon caught at the heart of a fearless rebellion. Dus het is echt, oeh, ik hou hier echt zo erg van. En ik wil het heel graag weer opnieuw lezen, want ik heb ook deel 2. Tada! Traitor to the Throne. Dit is deel 2 en hij is zoveel dikker. Dus als ik deel 3 heb, dan wil ik eigenlijk gewoon heel deze serie dit jaar gewoon uitlezen. Want ik vond het zo'n fijne sfeer hebben. Het is zeg maar fantasy, maar met een beetje desert feel. En Almani, de hoofdpersoon, is heel goed met geweren. Dus ze is ook al badass. En ik vond gewoon de wereld super interessant. Dus zeker een aanrader als je een beetje houdt van Middle Eastern fantasy. Dan is deze echt een hele goede om te gaan lezen. Oké, en nu ga ik even verder met contemporary. Want ik denk dat als je gewoon een redelijk goed niveau Engels hebt, dat je deze makkelijk kan volgen. Maar als je toch nog een beetje moeite hebt met Engels, dan moet je niet die fantasy boeken gaan lezen. Want er worden allemaal termen in gebruikt waarvan ik ook nog denk van, what the hell are they saying? Maar contemporary is gewoon hedendaags, normale mensen, geen magie.
normal shit. En de eerste is een van de eerste Engelse boeken die ik las. En dat is Since You've Been Gone van Morgan Matson. Ik weet wat, Morgan Matson is super populair. Maar ik weet niet zeker of er Nederlandse vertalingen van zijn. Zoals bij al deze boeken. Dit verhaal gaat over Emily en Sloane. En op een morgen gaat Emily naar Sloane's huis toe. Alleen dan ziet ze dat gewoon alle auto's verdwenen zijn. En Sloane is gewoon weg. Is gewoon verdwenen. Dan heeft Sloane een brief achtergelaten voor Emily. Waarin een to-do list staat van 13 dingen, dacht ik. En Emily denkt dat als ze die 13 dingen gedaan heeft, dat ze dan misschien wel Sloane weer kan zien. Het speelt zich af tijdens de zomer. En oh, de dingen die ze gaat doen zijn zo leuk. En elk hoofdstuk doet ze zeg maar één ding van de to-do list. En ik vond het zo geweldig om dit te lezen in de zomer. Hij is best wel dik. Hij is iets van 450 bladzijden. Maar Morgan Matson schrijft over het algemeen best wel redelijk dikke contemporaries. Maar I love it. Want ik vind haar gewoon, hoe zij boeken schrijft, is gewoon zo leuk en fluffy. Maar het doet toch wel, zeg maar, het blijft bij je. Als laatste wil ik er eentje benoemen die sowieso over het algemeen wat onbekender is. Ook denk ik bij de Engelse booktubers. En dat is The Art of Being Normal van Lisa Williamson. En dit is een diverse read. Een LGBTQ+ read. Een diverse boek is, zeg maar, heeft te maken met of je bijvoorbeeld lesbisch bent. Of homo. Of transgender. Of al die andere dingen die nog verder op het spectrum liggen. Oké, again. Ik ga eventjes de achterkant oplezen, want dan krijg je het beste idee. Two outsiders, two secrets. David longs to be a girl and Leo wants to be invisible. When Leo stands up for David in a fight, an unlikely friendship forms, but things are about to get messy. Because at Eden Park School, secrets have a funny habit of not staying secret for long. Ik vond het echt zo'n goed boek, vooral omdat het zoveel te maken heeft met LGBTQ+. En ik denk dat als er mensen zijn die soms nog een beetje verward zijn over wat het precies nou allemaal inhoudt en hoe het dan voelt, dan is dit boek echt een eye-opener. En vind ik dat je dit wel echt moet lezen. Sowieso over het algemeen. Lees dit als je dit nog niet gelezen hebt en je bent een fan van diverse books. Dit is echt een must-read. En ik vond hem echt heel nice. Ik denk dat dit een van mijn favoriete boeken was van 2016. Oké, dit was de video. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Laat me weten in de comments down below. In de comments hier beneden. Of je Nederlands bent, of Brits, of Amerikaans, of Duits. Of weet ik veel. Laat je nationaliteit weten. Ik vind het echt heel leuk om te leren waar al mijn kijkers vandaan komen. Als je de video dus leuk vond, geef hem alsjeblieft een thumbs up. En je kan ook nog abonneren op mijn kanaal. Door op de knop hier ergens te klikken. Of hier een ding wat ik neerzet. Klik gewoon ergens op. Als jullie mij willen volgen op mijn verschillende social media. Ik heb Goodreads, ik heb Snapchat, Instagram en een e-mailadres. Dus alle linkjes daarvan zullen ook in de description staan hier beneden. Nogmaals, dankjewel voor het kijken. En ik zie jullie graag de volgende keer weer. Doei!